Ken het nou dat Jasper zo mooi beweegt? Is dat aanleg of is dat training? Dat is grotendeels aanleg. Daar hebben wij de laatste jaren niks aan veranderd. Het is gewoon aanleg van het paard dat hij zo goed van achteruit beweegt, zijn eigen draagt, het schoft omhoog doet. En dan begint hij echt enorm in de voorbenen te bewegen. Wat is zijn allergrootste kracht in de beweging? Het paard kan zich eigenlijk heel makkelijk gaan dragen op de achterhand. Hij is actief in het achterbeen. Hij is vlug in het achterbeen. En hij zet zijn achterbeen ver onder zijn lichaam. En dat is een groot vereiste voor een goed sportpaard. Dat is best wel redelijk zeldzaam. Een hulprotte liet de achterhand toch wat hingen. Klopt het dat? Ja, dat is zeker een enorm pluspunt voor Jasper. Hij was in mijn beleving is hij de tijd ver vooruit. Want er zijn weinig Friezen die dat zo op zijn plek hebben en dat die ook zo reageren. Als je hem ietsjes aandrijft, dat hij gelijk zijn spieren aantrekt. Dat vind ik heel uniek.